allemaal, welkom bij Q-Time. Mijn naam is Hadassa Shin. Vandaag zullen we het hebben over een bijzonder en actueel onderwerp. Kinderrechten in het licht van klimaatverandering. Mijn gast van vandaag heeft haar masteronderzoek aan de Anton de Kom Universiteit van Suriname in boekvorm uitgebracht. En hiermee heeft zij een waardevolle bijdrage geleverd aan de bescherming van onze kinderen in het tijdperk van klimaatverandering. Welkom in de studio, Jelani Naarden. What we need is a little Q-time. Welkom Jelani. Dankjewel, Hadassa. Alles goed met je? Ja, dat gaat. Ik mag niet klagen. Alsnog gefeliciteerd met het afronden van je master. Dankjewel. Voor de mensen die het niet weten, wie is Jelani Naarden? Mijn naam is Jelani Naarden. Ik ben 28 jaar oud. Ik ben jurist, recentelijk afgestudeerd. En verder werk ik voor een milieuorganisatie. Dat is het zo'n beetje. Waar gaat je onderzoek over? Mijn onderzoek gaat over kinderrechten en klimaat. En de titel exact is Kinderen en klimaat, juridische paden naar een gezond leefklimaat. Dit onderzoek is eigenlijk ontstaan, of ja, in het begin, laat me daarmee starten, wist ik ook niet wat de link was. Een professor kwam uit Nederland en hij had dus een lezing. En toen dacht ik van oké, interessant, want ik heb nog nooit eerder gehoord over kinderen en klimaat samen. Wat moet ik me daarbij voorstellen? Dus ik ging toen naar de lezing en ik vond het super interessant. Dus heb ik toen ervoor gekozen om daarover te schrijven. Oké, je hebt erover geschreven. Je hebt nu besloten om het in boekvorm uit te brengen. Waarom? Dat was eigenlijk, to be honest, een voorstel van mijn begeleider. Zij gaf aan van, hey, het is een uniek onderwerp. Men zal wel zeker een exemplaar willen. Dus in plaats van die saaie kaft van de universiteit erop te laten, maak er een leuke kaft van. Zoek maak er een mooi plaatje van en geef het en zet het om in een boek. Dus dat heb ik toen gedaan. Je hebt je boek vandaag ook voor ons meegenomen. Het is dezelfde titel van je onderzoek. Klopt. Kinderen en klimaat, juridische paden naar een gezond leefklimaat. Je hebt je boek overhandigd aan het Kinderombuds-instituut, het Kinderrechteninstituut ook en Suriname Conservation Foundation. Wat wil je dat beleidsmakers, instanties en ouders meenemen uit je boek? Op de eerste plaats bewustwording. Omdat tijdens het onderzoek ben ik erachter gekomen dat heel veel mensen inderdaad niet weten wat die link is tussen die twee. En het is wel heel belangrijk. En op de tweede plaats, tijdens het onderzoek ben ik ook erachter gekomen dat er best wel een leemte is in, je kan zeggen, informatie. Ik moest heel veel buitenlandse info eigenlijk raadplegen. Suriname heeft niet heel veel informatie hierover. Dus eigenlijk de goal is om bewustwording te creëren en ja, eigenlijk die leemte een beetje te vullen, zodat er op academisch niveau dit verder ontwikkeld kan worden. Mooi. Jelani, je stelt dat een gezond leefklimaat geen privilege is, maar een recht. Hoe zie je dit terugkomen in de Surinaamse praktijk? Dus als ik kijk naar de Surinaamse praktijk, kijk, voor Suriname is dit geen toekomstprobleem. Het is alle realiteit. Ik moet wel eerlijk zijn dat in het kustgebied van Suriname we het nog niet zo heftig ervaren, dus klimaatverandering. Maar in de rurale gebieden is het wel echt een probleem. Als we denken aan die overstromingen, die kinderen hebben er echt last van. En hoe ik dat terug zie komen, nou, na gesprekken gevoerd te hebben met de mensen die daar wonen, hebben ze eigenlijk aangegeven van ja, het is ons woongebied, het raakt overstroomd. De overheid doet niet echt iets, dus je kan niet echt zeggen dat het inderdaad als een recht wordt gezien. Als ik eigenlijk naar de meningen luister van de bewoners van de rurale gebieden. Oké, en wat zou er volgens jou als eerst moeten veranderen om onze kinderen beter te beschermen? Nou, implementatie van de verdragen. Ik heb het eens ook al aangegeven. We hebben een cultuur van heel veel verdragen ratificeren. Maar de implementatie daarvan blijft meestal achter. Dus dat zou een mooie start zijn. Oké. Waar zouden we een exemplaar van je boek kunnen halen? Voor nu is het nog nergens te halen. De reden waarom is omdat ik tijdens het onderzoek ook echt gesprekken heb gehad met kinderen.
En die verhalen wil ik nog toevoegen. Voor mijn thesis was het nog net een beetje te veel, maar dat komt nog niet voor in deze versie. Dus begin komend jaar heb ik dan een nieuw exemplaar met de kinderverhalen van Suriname en ook kinderverhalen uit de wereld, uit het buitenland. Ja. Oké, en waar kunnen we dat alles in de gaten houden, zodat we precies weten wanneer het op de boeken in de winkel staan? Voor nu is het echt gewoon mijn personal page, social media. Maar ik zal wel een artikeltje weer laten schrijven, misschien door de Waarheid of zo. Dus, maar ik vermeld het wel zeker op mijn personal page. Op je personal page. Ja. En dat is Gewoon Jelani Naarden. Yes. Oké, prima. Thank you, Jelani. Dankjewel. Voor je waardevolle werk. Thank Heel you, thank mooi. you. Thank you for having me. En heel veel succes. Dankjewel. Dat je verder onderneemt. Thank you, thank you. Dankjewel. Nou, je hebt het gehoord. Als je meer wilt weten over het boek van Jelani, genaamd Kinderen en Klimaat, Juridische Paden naar een gezond leefklimaat, hou dan haar Facebookpagina in de gaten op de naam van Jelani Naarden. Mijn naam is Hadassa Shin en dit was Q-Time. Till next time!